eigenlijk niet zo'n bijl zo. Ja? Het is de aasje. Dan is hij gewoon echt op tijd. Nou is hij echt op tijd. Marjolein die gaat mee, die speelt dus het zoontje van Heid op de show. Dat is het moeilijkste, muziek. En dan bij ons komen er nog een paar cowboys die gaan schieten. Ja. Als het vanavond allemaal weer heel op stijl staat, is iedereen weer gelukkig. Daar draait het om. Het blijft altijd spannend, het blijft altijd dieren. En op YouTube staat het natuurlijk vol met dat soort spannende dingen. En dat houdt jezelf wel weer even scherp. Ja. Dan weet je gewoon wel even van, joh, er is wel een keer een grens. Dus zoek hem op, maar ga er niet overheen, want dan weet je hoe je erbij ligt. Even een beetje te verzuren eruit lopen. Dus zij probeert mij na te doen. Ja. Dus zij heeft wel een lasso, maar zij doet niet wat ik doe mooi, dat kan zij niet. Maar zij doet wel, zij kijkt naar mij en probeert, ze probeert dat na te doen. Ik werk normaal in Disneyland Parijs. En zij doet wel eens mee met shows. En dan doen we meestal een presentatie zoals we die hier ook gaan doen van Maxi en Mini. Dus een groot paard, klein paard, spiegelen aan elkaar. En een grote persoon, kleine persoon spiegelen aan elkaar. En dan laten we verschillende trucjes zien. Een stukje vrijheidsdressuur, liggen. En dat soort liggen, knielen van het paard. En zelf wat kleine dingetjes. Van Jos, even luisteren. Hoor je geel van Jos, dan zit je in Jos. Dus na de laatste tekst van Tjebbe maak je een hele duidelijke geel. Dat is het begin van de muziek. Oké, ga je gang. Lyceum, roep me waarom. Nogmaals, is het geïnspireerd op het gedicht zijn er verschillende verhaallijntjes. Eén daarvan is ook weer het verlangen naar de jeugd, naar de nostalgie ook van de jeugd, van het spelen vroeger. En dat heb ik ook opgepakt door ook een kind in de voorstelling te hebben die dat ook speelt met zijn paard, zijn Friese paard, wat kleiner is nog. En een fantasie heeft van cowboytjes spelen, indiaantjes spelen. En dat roept Tjebbe als het ware op ook in zijn gedicht. En dat voeren wij een klein beetje uit.